Harun Wieke waard een tweede project hier in Dronriep. De oerkoepelende landelijke organisatie denkt dat in Friesland wel 4 van zulke soorten WEM-projecten komen kennen. Mijn feestelijk vertoon waar Eindvliegen hier in Bethlehem de eerste herberg hier in Friesland officieel iepen het toch oud-overstedewinner Jeen van den Berg. Een liedschalig WEM-project met heeguit 15 appartementen waarbij de zorgverleners tussen de cliënten wonen. Na een wat wiefelend begin binnen nog halve van de 15 appartementen bewennen. Nevens het beheerdersechtpaar Oets en Judith Visser is de herberg hier dé oplossing van mensen met een geestelijke beheining die net in een grut verzorgingstehuis wonen willen. Je merkt het gewoon als mensen die ziek je een plakje voor hun heid of mem, die sjuggen in verpleeghuizen in de omjouwing en dan komen ze hier en dan zeggen ze, oh, ken het ik za, wat heerlijk. Binnen dan ook nog dingen die toch wat oors binnen als je verwachten hier? Ja, wat we sowieso net verwachten hier, dat is dat het nog heel lang terugrint, dat de verhoringjes omgebracht worden met een gebouw. En tot nu toe binnen nog steeds mensen aan het werk. En dat brengt wel een beetje onrust voor de bewoners. Je bent maar weer hut aan het werk, vrouw van der Wal. Ja, zeker. Er moet wat gebeuren, hoor. En help je nou alle dagen zo'n beetje mij in de keuken? Ja. Mij we aanzien je kamer ook even zien? Ja. Ja? Ja. Toch dat even. Ben je wel eens wat onwennig hier? Nee. Helemaal niet. Het is hier prima gezellig. Ja. Net sinds alles is de herberg hier net voor Elsen in Weilijn. Van de 15 wenten binnen maar een tal lietsappartementen op AOW-niveau. De hieren rennen van 950 tot 2350 euro in de maand. De 74-jarige Henny Jager moet voor dat bedrag wel haar bankboekje omspreken. Dat is dus de huur en inclusief eten, drinken, de was. Een soort arrangement heet dat dan. Er zitten ook wel eens leuke dingetjes. En dat is gewoon inclusief. Dat Dateert wel in op uw erfenis. Ja, dat geeft helemaal niks. We hebben het goed. Dat heeft u er graag voor over. Ja, zeker. Ja. U bent een bevoorrecht mens. Ja, zeker. Met zo'n dochter. Een ouder eindtehuis als commerciële onderneming. De inzet van het beheerdersechtpaar is net sinds de halve parttimers heeg. Denken jullie dat je het aan je pensioen volhoudt? Dat is wel het idee, ja. Heb je al een keer voor jezelf op tegen? Ik weet wel een hele kamer die ik heel mooi vind. Ja, daar zou ik wel wennen willen.